de chachi tadari boda hanzo baba chipo me bache antela hanzo inji gemete de kashi jiyo tha ani vedanan to densi kashi chimashi choachi geëcht meneer de burgemeester Jean Colombe, de schepen Fabrice Coffee, burgemeester Lili, die is nog er niet. Ariane Jonkeer, die komt er ook nog aan. Namens onze Tibetaans vereniging heten we u met grote respect en hartelijk dank welkom op ons culturele feest. Uw aanwezigheid betekent veel voor onze gemeenschap. Het toont uw steun voor het behoud van onze Tibetaanse cultuur, traditie en waarden binnen de Belgische samenleving. We zijn vereerd dat u dit bijzondere moment met ons wilt meevieren. België heeft ons een tweede thuis gegeven. Een land van vrede, vrijheid en mededogen. Dankzij België kunnen wij onze cultuur, taal en traditie blijven doorgeven, in harmonie met de waarden van dit land. In Tibetaanse cultuur zeggen we vaak dat de ware vriendelijkheid een licht is dat veel levens raakt. België heeft dit licht geweest voor Tibetanen. Daarom willen wij vanuit ons hart de Belgische overheid en Belgisch volk bedanken voor hun openheid en hun steun. We willen ook ons oprecht dank uitspreken aan de burgemeester van de stad Oostende. Dank u, meneer de burgemeester, voor uw voortdurende steun, uw aanwezigheid en uw respect voor onze gemeenschap. Uw betrokkenheid betekent enorm veel voor ons. Ik wil daarbij ook nog een korte voorstelling geven over deze feest vanavond. Kawakabo Gordo dansvereniging werd in 2003 opgericht onder de leiding van Tenzin Chime, een jonge dame. Deze door de populariteit van cirkeldans, die wordt zowel in Tibet als in het buitenland gevierd tussen jong, oud, man en vrouwen. Zingen en dansen zijn integrale onderdeel van het leven van elke Tibetaan. Er wordt gedanst tijdens bijna elke evenement, bruiloften, sociale bijeenkomsten en gewoon voor de fun. Er zijn heel veel verschillende dansen. We hebben u vanavond uitnodigen daarvan te ontdekken. Crochet, cirkeldans, is een populair traditioneel cirkeldans die iedereen vrij moeiteloos kan meedoen. Daardoor crochetdans meer dan alleen een voorstelling. Het is een manier om mensen met elkaar samen te verbinden. Laat u dus vanavond meevoeren met aantrekkingskracht van de muziek en geniet vanavond. Tot slot, geëcht meneer de burgemeester van Oostende, met respect nodigen we u uit graag om naar het podium te komen om een dankbaarheidsgeschenk over te handigen aan Tenzin Chime en Sonam. Aan de burgemeester en aan uw leden, ik wil u bedanken heel erg voor hier vanavond bij ons te zijn. En hopelijk